Vandaag zijn wij een nieuwe Most Likely Too. Ik ben hier met Matthijs van Nispen en Giovanni Lutner. En we gaan vandaag 10 vragen beantwoorden. Wie zouden jullie als eerste een jantje geven met FIFA? Ik ook niet. Dan zou ik jou wel een jantje geven, denk ik. Huh? Als je niet speelt, dan ben je ook. Slecht. Ik speel nooit FIFA. Nee, dan ga ik voor jullie tekenen. Wie zou koning Zwalbe kunnen zijn? Dat Dien, die kan er wel wat van, die gewezen. Dennis van der Heijden. Dennis is ook wel daar. Dennis, ja. Denk nog meer? Die vond blijft ook altijd lang liggen. Maar koning Zwalbe, ja. Nou, ik ga Dien, jongen. Puur omdat hij net 5 minuten het veld lag. Dien gewezen, dat hoort ook. Wie heeft de meeste matches op Tinder? Ik hoorde hier en daar een beetje Matteo. Ja, Matteo is wel flink aan Tinder, ja. Ja. Wij hebben alle 3 vriendinnen, dus wij sowieso niet. Maar nee, Matteo denk ik, ja. Ja? Gaan we voor Matteo af? Ja, Matteo. Oké. Matteo. Wie zou je geen penalty laten nemen? Ja, dat is wel makkelijker na een paar weken terug, toch? Van vorige week. Ja. Ik zou zeggen Dennis van der Heijden, maar hij heeft zich goed herpakt. Hij heeft zich goed herpakt, tegen ja. Jong Utrecht. Dus, bedenken. Ik zag Matteo er net een missen. Voor een tientje. Dus, voor een tientje? Voor een tientje, dan zag ik Matteo voor een tientje. Ja, Matteo, ja. Matteo Aramboe. Oké. Okay. Volgende Gio. Wie gaat de Lotte het meest missen? Hattrick, Matteo Aramburu. Ja, hij scoort goed vandaag. Huh? Hij scoort goed vandaag. Ja, ja. Matteo! Ik denk iedereen wel. Oké, okay, wie zouden jullie niet in de auto stappen? Ik zou je zeggen dat je niet bij mij in de auto moet stappen. Want dan rijden jullie hoogstpersoonlijk dood. Ja, jij rijdt nooit, dus... nou, dan kiezen we Giovanni Buten. Ja, vind ik wel een leuke. Maar... Ja, het is ook een beetje treffen in de auto stappen. Maar treffen niet? Ik denk dat die heel laag. Ja, die is gewoon heel slow, man. Ik zie Kiefer ook niet rijden, denk ik. Heeft hij wel rijbewijs? Weet ik ook niet. Daarom. Wil je kiezen? Ja, omdat jij je zo aanbiedt. Ja, je kan mij kiezen, ja. Ja. Doe maar. Wie wordt er het snelste verliefd? Ja, het is moeilijk dat je dat bijna van niemand weet. Nee, klopt. Ik denk dat Dientje ook wel... Nee, die niet. Nee? Nee, ik houd uit. Ik denk Leon Kalentje. Ja? Ja, volgens mij heeft hij zwak voor zijn ex. Volgens mij. Ja, klopt. Oeh, ja, dat klopt. Ja. Oh. Dat wist ik nog niet, man. Ja, man. Kijk je mee. Wow. Oké, okay, Leon Kalentje. Hé, daar staat hij. Hé, heb je zwak voor je ex? Heb je een zwak voor je ex? Moeten we dit eruit knippen of? Je hebt met je ex toch? Ik zal zeggen, ik kies heel waarschijnlijk, zeg maar. Wat zie je? Heb je een zwak voor je ex? Je bent toch bij ex toch? Hè? Ja, man. Oké, okay, dat is nee, is goed. Dat weet ik genoeg. Dat weet ik genoeg. En denk shit. Oké, wie is het minst serieus? Oeh, ik kan ook wel wat van. Joshua, die is ook wel een beetje... Ja, maar hij heeft wel een serieuze kant. Ik wel? Ja, hij heeft wel een serieuze kant. Dean misschien. Ja, die houdt ook wel grapjes en zo. Ik vind Matteo ook niet serieus. Oh, die is ook wel serieus. Ja. Maar Leon Kaak misschien. Die is ook... Ja, dat groepje wel. Leon Kaak en die Jan, die sarcastische grappen van hun. Ja. Van Kaakje. Ja, van Kaakje. Ja, van Kaakje. Vies ventje. Wie moet er echt naar de gym?
Ik zie soms een groepje die bijna nooit naar de gym gaat. Maar, dus, beetje ga, jouw hoekje. Ik ga naar de gym, maar ik heb wel die muscles toch. Ik zeg treffen David. Treffen. Ja, op zich is treffen David wel vaak in de gym. Hij is wel vaak in de gym. Maar dan is het meer voor rekken. Al, voor andere, nee, voor andere redenen. Ik heb het door. Laatste vraag. Wie zit er s'avonds altijd klaar voor GTST? Ik denk Cas Peters. Ja. Jordi Ron Wilder ook wel wat van. Ja. Maar een Kaak ook, geloof ik, hoor. Ja, maar volgens mij Cas echt veel Temptation Island en zo. Ik denk dat zij samen met zijn vriendin. Ja, 100%. Samen met zijn hondje. Met die poedel. Ja. 100%. Cas Peters. Cas Peters? Ja. Bedankt voor het kijken en volgende week zitten hier weer drie nieuwe mensen.